iedere gemeente heeft zich verbonden aan de afspraken in Parijs. En is daardoor eigenlijk verplicht om een energie-event of een energiebeurs te organiseren. En ik heb dat vanuit de gemeente Sluis hier mogen doen, samen met een ander iemand die er nu niet is, Marlo Boerbooms. En het is gewoon heel belangrijk dat we dat doen, want eigenlijk hebben we heel veel meer innovatieve middelen om huizen te verwarmen. Je moet vooral zorgen dat je eigenlijk niet hoeft te verwarmen. Goed isoleren, je dak, je vloer, je muren, de ramen. En we hebben gewoon comfort nodig. We willen gewoon aangenaam warm leven. En op het ogenblik betalen we daar heel veel geld aan. En dat hoeft helemaal niet. Dus eigenlijk wil ik helpen mensen erover na te denken en te informeren dat het anders kan en met andere middelen. En ook als je apparatuur aanschaft, dat je dat allemaal met laag renderende apparatuur, zowel de verlichting hoeft niet meer zo duur te zijn, de verwarming hoeft niet meer zo, je kan op veel lagere watertemperatuur huizen verwarmen. En we doen het nog steeds op een oude manier. De bedoeling van vandaag, het energie-event hier in Oostburg, was eigenlijk het introduceren van de verschillende soorten van energie die we kunnen gaan benutten voor het verwarmen van onze woningen, maar ook voor het beperken van het gebruik in elektriciteit, wat erg belangrijk is. En uiteraard een andere oplossing te bedenken om van ons gas af te kunnen, wat inmiddels een hot item is. Het door de overheid verplicht gestelde energielabel is bij aankoop en verkoop van woningen steeds belangrijker geworden. Wanneer u besluit uw huis te laten isoleren, bespreken we met u hoe lang we bezig zullen zijn en welke werkzaamheden we gaan uitvoeren. Nou, zoals u heeft kunnen zien, kunnen wij eigenlijk de hele thermische schil van de woning aanpakken. Door middel van de verschillende isolatiemogelijkheden. We zeggen wat het rendement ook weer is. Ja, dat verschilt per woning. Gemiddeld zien we dat het ongeveer zo'n 25 tot 30% op de gasrekening per jaar zal zijn. Die meneer heeft nog even de laatste vraag voor jou, als het goed is. U zei dat u ook de subsidie regelde. Welke subsidies zijn op het ogenblik in West-Vlaanderen? Op het moment is er in eigenlijk Zeeland zijn er nog 2 subsidiepotten. En dat zijn in de gemeentes Borselen en Noord-Beveland. De andere gemeentes hebben helaas geen subsidies meer. Nou, we doen dit jaar mee met de energiepresentaties hier in het Ledeltheater in Oostburg. De opkomst was met name vanmiddag buitengewoon goed. Ik vond het heel interessant om de mensen te laten kennismaken met de zonne-energie. Hun de voordelen te laten zien van zonnepanelen. En met name hen erop te wijzen dat de toekomst toch een elektrische toekomst gaat worden.